Er was dus een land dat had zijn zaakjes goed voor elkaar. Het was er zo netjes, zo keurig en zo fatsoenlijk... dat je zelfs mensen had die er niet tegen konden. Voor de politie was het heerlijk, want er was geen misdaad in dat land. Nou, dat is na de oorlog wel veranderd. 214 naar de munt voor een code 3. 313, verkeerscentrale, kom eens in. 313, hier verkeerscentrale. Goedenavond. Code 7 op de Veenkapel. We zijn er wel even mee bezig. Sterkte mee 313 en uit. 1212. We zijn er even koffie drinken. Breng meteen voor ons 2 spritsen mee, 212. Nee, 3. 3 maal koek. Verkrijgbaar. We moeten voorzichtig met hem zijn. Bij mij mag niet met pensioen.